Het zal u vast niet zijn ontgaan, het sneeuwt in Zeeuws-Vlaanderen en niet zomaar een klein beetje. Een dik pak sneeuw is afgelopen nacht gevallen op onze streek. En dat blijft niet zonder gevolgen, want veel dingen worden afgelast of zijn heel moeilijk bereikbaar. Waaronder scholen, bijvoorbeeld het Lodewijk College, heeft alle lessen afgelast. En ook het Scalda is niet te bereiken vandaag. Maar bijvoorbeeld basisschool de Irisschool in Terneuzen, die hadden wel les. Hoe is het om zo lekker buiten te kunnen spelen? Ja, wel leuk. Wat maakt het zo leuk? Gewoon spelen. Grappig. Wat ben je aan het doen? Sneeuwbal gooien. Wat zijn jullie aan het doen? Sneeuwbal maken. Ja. We gaan nog hoger maken. Maar je komt er nu al bijna niet meer bij. Dat wordt een probleem, maar dat maakt niks uit. Ik probeer een iglo te maken, maar het werkt niet echt. Ja, zoals je ziet zijn we nog niet heel ver. Hoe ga je nou te werk als je een iglo gaat maken? Nou, eerst iets hebben waar je tegenaan kan bouwen, zodat hij niet omvalt. Want eerst moet hij stevig genoeg zijn. En is dan de bedoeling dat je daar straks lekker in kan chillen? Nou, misschien een beetje koud. Maar ja, eigenlijk wel. Ik zie ook iets heel geks. Je hebt een korte broek aan. Ja, ik heb het nooit echt koud bij mijn benen. Dus je dacht ook vanmorgen, je zag een dik pak sneeuw, je denkt, lekker een korte broek aan. Ja. Ja, en met dat het sneeuwt en erg koud is buiten, wordt het ook glad op de weg. En dus wordt er de hele tijd gewaarschuwd om niet de weg op te gaan als je niet naar buiten hoeft. Toch gaan de menig mensen de straat op, want ze gaan of genieten van de sneeuw, of moeten toch echt wel naar hun werk of een belangrijke afspraak. Maar ja, wat doe je dan? Strooien. En hoe doen de gemeentes dat? Nou, door heel veel strooizout van tevoren in te slaan. En landelijk zien we dat er in sommige gemeenten zelfs een tekort is aan strooizout. Maar hier in Zeeuws-Vlaanderen is dat niet het geval. Zowel Sluis, Hulst als Terneuzen hebben geen last van een tekort aan strooizout. Zo heeft de gemeente Terneuzen 800 ton aan strooizout ingekocht, waarvan sinds gisteren de helft pas is gebruikt. Ja meneer, u bent volop bezig met het pad sneeuw vrijmaken? Ja, we wilden wel graag bereikbaar blijven. En ook voor de school als je straks uitgaat, dat die een klein beetje, de ouders hier een beetje normaal kunnen lopen. Ja, want het is niet alleen uw eigen opritje die u vrij aan het bent maken, maar gewoon het openbare pad. Nou, dat stuk is van ons, zeg maar, zijn eigen weg. En dit is een doorgang naar de school. En we hebben een paal hier staan. Die hebben we eruit gehaald, want we kunnen de helling niet meer op. Dus dat maak ik ook vrij. Dus dat we er gewoon in en uit kunnen. Hoe lang bent u hier nou mee bezig? Nou, ik ben nu een half uurtje of zo. Maar dat heeft u wel over voor de kinderen zometeen. Ja, en voor mezelf en voor de kinderen. En voor mijn vrouw uiteraard. Wat vindt u nou van al de heisa rondom de sneeuw? Ja, het is gewoon ouderwets. We hebben nog meegemaakt winters 79, 78. Eén spiegelgladde weg en dan ging je nog naar je werk. Nu kun je beter thuis blijven. Hoewel de sneeuw soms wat belemmeringen heeft, hebben vooral heel veel mensen plezier van de sneeuw. Zelfs deze mevrouw met rollator zegt dat ze het eigenlijk wel leuk vindt met de sneeuw. Maar ook de sportverenigingen die hebben een probleem. Want ja, hoe kan je sporten op het moment dat bijvoorbeeld je atletiekbaan een schaatsbaan is geworden? Nou, bij AV Scheldersport hadden ze daar wel een oplossing voor, want in plaats van trainen werd het sneeuwballengevecht en sneeuwpoppen maken. Veel pret, maar het ging ook bijna mis bij Katoennatie in Hoek. Daar lag zoveel sneeuw op het dak dat de brandweer moest komen om de winterse neerslag te verwijderen. Door het gewicht zakte het dakzeil in en vormde het een gevaar voor de mensen die binnen aan het werk waren. Hoewel de brandweerlieden hun uiterste best deden om het allemaal te verwijderen, werd de strijd al snel gestaakt, want echt haalbaar bleek het niet. Dit was ons extra ingelaste sneeuwjournaal bij Omroep ZVL. Hopelijk heeft u buiten lekker kunnen genieten van de sneeuw of lekker warm binnen gezeten en gekeken naar mensen die buiten genieten van de sneeuw. Daarnaast hopen we dat u veilig de weg heeft gevonden naar werk, huis of een belangrijke afspraak. En wensen we vanaf deze plek een fijne dag verder en uiteraard blijf veilig.